Opgave 44, een paar voorbeelden. 2a tot de derde tot de macht 4. Eerst moet u 2 tot de macht 4. Dat is 2 keer 2 keer 2 keer 2. Dat is dus 16. En a tot de derde tot de vierde, gestapelde machten, is a tot de 3 keer 4, 12e. Deze 5 staat er los voor. En die a tot de zesde tot de tweede, gestapelde machten, is a tot de 12e. Zien we nu gelijksoortige termen. Dus deze kan ik samenvoegen met die. 16 plus 5 is 21, a tot de 12e hou ik over. Vraag E. We werken eerst die teller en noemen allebei even uit. Deze teller, die 2 keer, die a tot de derde tot de vierde, is a tot de 12e. Gedeeld door 8 a tot de tweede. En nu zie ik dat ik deel 2 gedeeld door 8. Dat is 2/8, oftewel 1/4. A tot de 12e gedeeld door a tot de tweede, exponenten aftrekken, is a tot de 10e. Vraag G. Wat boven de streep zijn gelijksoortige termen. 21x tot de derde plus 9x tot de derde is totaal 20x tot de derde. Gedeeld door 10x. Zien we vervolgens 20 gedeeld door 10, dat is 2. X tot de derde gedeeld door x tot de macht 1 is x tot de tweede. Sorry, foutje, dit is natuurlijk 30. Dus dit moet een 3 zijn. Verkeerd opgeteld had ik. Vraag H. We werken eerst deze haakjes uit. Die min 3 tot de macht 2, dat is 9, positief. A tot de derde tot de tweede is a tot de zesde. Vervolgens zie ik een vermenigvuldiging. Eerst reken ik 16 keer die 9 uit. En dat is 144. En a tot de vierde keer a tot de zesde is a tot de tiende. Vraag J. We gaan eerst eens delen met die getallen. 40 gedeeld door die 8, dat is 5. X tot de zesde gedeeld door x tot de zesde, dat valt tegen elkaar weg. Y tot de achtste gedeeld door y tot de zevende is y tot de macht 1, dus gewoon y.